unboxing video voor jullie. En ik kreeg laatst een pakket thuisgestuurd van Ecomarkt. Ecomarkt is een webshop die pas sinds deze maand eigenlijk is geopend. En waar je terecht kunt voor allerlei soorten superfood en biologische producten. Het leek mij wel heel erg leuk om te testen, aangezien... Nou ja, ik krijg best wel vaak de vraag, ja, maar waar koop ik dan die superfood? Nou ja, bij Ecoplaza kun je terecht, bij de tuinen heel erg veel. Maar online is het vaak toch wat aan de dure kant en zijn ze niet heel makkelijk verkrijgbaar. Dus vandaar, deze doos kreeg ik opgestuurd en die ga ik nu samen met jullie uitpakken. Blijf kijken, want aan het eind van deze video vertel ik je wat je moet doen om kans te maken op deze doos. Of in ieder geval een soortgelijke doos. De waarde van €50 zit hier ongeveer product in. En jij kunt ze allemaal winnen, dus alles wat ik je nu laat zien, kun je ook aan het eind van deze video winnen. We gaan beginnen. Als ik hem open maak, zie je allerlei soorten plastic. Dat kan er gewoon uit. En zoals je ziet is de doos echt goed gevuld. Maar goed, laten we even gaan kijken wat erin zit. We beginnen met dit. Dit is quinoa. Volgens mij is er nog nooit een duidelijke uitspraakmethode over geweest. Iedereen zegt wat anders. Ik heb deze al eens eerder gehad in de Food We Love box. En... hij is op bij mij en ik vond deze wel echt heel erg fijn, heel lekker. En dit is 100% organic, glutenvrij, suikervrij, cholesterolvrij, vetvrij, low in sodium, high in fiber, source of protein. Het is van Nature Crops en het is een zak van, even kijken, ergens op staat. Nee, ik kan niet vinden voor hoeveel het is. Hoeveel gram erin zit. Nou, in ieder geval een zak quinoa. Heel erg leuk. En dan komen we aan bij de hele grote hoeveelheid superfoods. Om te beginnen raw cocoa nips. Beter dan gewoon de chocola. En erg lekker door bijvoorbeeld de yoghurt of iets dergelijks. Dus een zakje van 200 gram. Doe je echt wel lang mee hoor. Je hebt echt maar een eetlepel of zoiets nodig om het echt goed te kunnen proeven. En aangezien het best wel sterk van smaak is... raad ik je ook aan er niet al te veel van te gebruiken. Maar wel erg lekker. Dan hebben we een zakje moerbijen. Deze heb ik zelf nog niet gehad, als ik eerlijk moet zijn. Maar ik heb er al wel iets over gehoord. Dus ik ben wel heel erg benieuwd hoe het smaakt. Dit is ook een zakje van 200 gram. Dan. Een zakje Inca-bessen. Heb ik ook nog nooit gegeten. Wederom een zakje van 200 gram. En alle superfoods zijn van het merk Vita Food. Organic Raw Superfood. En dan, uiteraard kan het niet ontbreken, een zakje goji bessen. Erg lekker, ook wederom door de yoghurt. Maar je kunt ze wat mij betreft ook wel door een smoothie heen doen. En misschien kun je er zelf wel mee bakken. Dat heb ik nog niet geprobeerd. Maar ik denk dat je best wel door cakejes heen kan doen ofzo. Ook wederom een zakje van 200 gram. Dan een zakje chia zaadjes. Chia zaadjes werken trouwens ook als bindmiddel. Dus als je overnight oats of zo gebruikt, dan kun je hierdoor, hiervan een schepje door de oats doen. En dan wordt het een dikker mengsel. En het wordt ook wel eens gebruikt in smoothies. Ook erg lekker. Je proeft er niet heel erg veel van, maar je hebt er dan ook weer niet zo heel erg veel van nodig. Ze zijn wel heel erg goed voor je. Dus dat. Dan. Een zakje hennepzaad. Hier ben ik best wel heel erg benieuwd naar. Want ik hoor er zoveel goede dingen over. Maar ik heb het nog nooit gehad. Dus ik vraag me ook echt af waar het naar smaakt. Een zakje van 200 gram gepelde hennepzaadjes uit Roemenië. En dan hebben we nog een zakje superfood mix gedroogd. En hier zitten drie soorten superfood in. Dus dat scheelt weer. Dan kun je mooi hier eens scheppen. Gebruik van dat je... drie zakjes hoeft te openen. En dit is een zakje met moerbijen, inca-bessen en goji-bessen in één. En verder, nee, verder zit er niks bij. Een zakje van 200 gram. En tot slot hebben we nog een boekje. Superfoods in je dagelijks leven. En wat staat erin? Even kijken. Waarom God geen fastfood eet. Even kijken wat er allemaal in. Kijk, het is echt een... ja, een soort van informatieboekje over superfoods en superfoods in je dagelijks leven.
Superfoods ontrafeld. Oh, hier staan alle soorten superfoods in uitgelegd. Er staat ook tevens in uitgelegd waarom het zo gezond is en waarom je het nodig hebt. En de geneeskrachtige werkingen in raw foods. Dus bijvoorbeeld in die rauwe coconips. Waarom het zo gezond voor je is. En dat was het. De doos is nu leeg. Maar zoals je had gezien en waarschijnlijk al had gedacht, ligt er echt een flinke stapel aan superfoods naast mij. Oeps, deze met nog twee zakjes die ik niet meer kon vasthouden. En het kookboek, superfoodsboek, informatieboekje. Wil je kans maken op dit hele pakket ter waarde van ongeveer 50 euro? En dan krijg je dus al die zakjes superfoods voor een zakje quinoa en dat boek. Dan moet je even een comment achterlaten in het artikel op www.omyfoodness.nl voor als je alleen op YouTube kijkt en anders weet je hoe het werkt. Laat een comment achter bij het artikel en vertel daarin dat je meedoet. En like even de Facebookpagina van Ecomarkt, want de site is nog niet zo lang in de lucht. Dus ze kunnen nog best wel wat fans gebruiken. Ik zal hier onder de video even een link plaatsen naar de Ecomarkt website. En ja, dat was hem. Super enthousiast ben ik over het pakket en er zit ontzettend veel in. Dus ik kan wel even weer vooruit. Dus mocht je benieuwd zijn naar deze producten, doe dan mee aan de winactie. En voor nu bedank je voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!